Met een kleinschalige viering stond het Veldeke Limburg samen met het Veldeke Heerlen stil bij een bijzondere mijlpaal. Het 100-jarig bestaan van de organisatie die zich inzet voor het behoud en de promotie van het Limburgs dialect. Wat wij zelf inderdaad doen, daar kan ik wel iets over vertellen. Wij hebben altijd een aantal acties. Wij hebben een scheurkalender gemaakt. Wij hebben een boek 250 mooiste stukken van Heerlen. Foto's van Heerlen hebben we gemaakt. We maken dus een aantal zaken die we ook aan het publiek willen doorgeven. Daarnaast hebben we natuurlijk ook een programma. En het programma wat bestaat uit bijvoorbeeld een quiz. Iedere eindzondag, de laatste zondag van de maand, zijn we bij Pelt, waar een quiz plaatsvindt. We proberen een dialectwedstrijd te organiseren. Op dit moment zijn we ook bezig met de digitalisering van ons woordenboek. Ons woordenboek dat bestaat 25 jaar. Wat we dus eigenlijk willen digitaliseren, zodat iedereen daar gebruik van kan maken. Zowel iemand uit Groningen als iemand uit New York. We hebben wat dat betreft goede contacten met de heemkundeverenigingen die op hun beurt ook natuurlijk ons kunnen voorzien van informatie die wij kunnen gebruiken ter promotie van. Het had van hele sfeer. Met muziek in het Heerlens dialect van onder andere Frits Pelt en het duo Paul en Leo werd juist de streektaal gevierd. Want volgens betrokkenen blijft het behoud van het dialect belangrijk. Ook in een tijd waarin taal en cultuur voortdurend veranderen. Nou ja, het huurt een beetje bij onze volksaard en het zit de Limburger toch in de genen. En Heerlen is natuurlijk door zijn verleden is al van vuurder kreeg. Al de Miets-Hollandse stad van Limburg. En hij is het Limburgs dus lang niet zo vanzelfsprekend wie bijvoorbeeld, ik zeg maar, in Kerkrade of... En daarvoor is het zo goed om daar aandacht aan te besteden. Want wanneer het verloren gaat, dan gaat er een stuk cultuur verloren. Een stuk van ons wie verzint. Nou, welke veranderingen die wij de laatste tijd echt zien, is dat het dialect toch steeds meer een plaats krijgt die het verdient. Het is een speciale taal. Ja, we zien toch wel een toename ook. En we hopen dat ook veel meer jongeren in ieder geval zich betrokken gaan voelen vanuit hun roots bij ons dialect. En dat zij inderdaad de boodschap straks ook door kunnen geven. Nou, het is natuurlijk een stukje nostalgie wat inderdaad gepromoot moet worden. Want ja, het hoort bij ons, het hoort bij de mensen vanuit de Heerlense samenleving. Limburgs, Heerlens dialect is een stukje cultuur wat we willen behouden en vooral dan laten zien eigenlijk als erfgoed. Het is een stuk erfgoed en daar moeten we trots op zijn.